De jongerij van Akrem had lang omlet een nagelnij jeugdhonk. Ze hebben er zandje niet met waan de west om het van elkaar te krijgen. Al die tijd moest de jeugd het dwaan met een directiekreet van hout die de laatste jaren ook nog begon te verzakjen. Nou, het is een heel nieuw gebouw. Het oude was allemaal hout, heel oud al. Dus het is wel heel leuk dat het nu in één keer weer alles nieuw is. Nou, voor mij is het belangrijker dan voor de oudere jeugd. Want wij kunnen echt nog net naar de grote discotheek. Dus wij hebben hier veel meer belang bij, denk ik, dan de jeugd van 20 of ouder. Wij hebben zo'n 60.000 euro bij elkaar gebracht. Terug fondswerving. Jeugd het zelf allerlei acties betocht. Wij hier ik nog hield uit het. Wij hebben ik nog een kringloopwinkel gewoon in de jaren, in beginjaren. Wij hebben zelf 10.000 euro bij elkaar gebracht. En de rest is door middel van sponsorwerving. Het honk zal alle vreed en sneuntejoenen iepen wezen. In het oude honk kwamen er gemiddeld 30 jongeren op een joen. Het is wel wat minder worden vanwege de strengere alcoholwetjouwing. Het jeugdhonk wil er alles aan doen om deze groep weerom te krijgen. Nou ja, ik denk toch activiteiten als muziek, maar misschien ook soort wedstrijdjes of leuke jongen, maar nou neem maar op, iets van risken of bepaalde spullen. En ik denk dat je het wel moet gewoon met muziek. Denk je dat nou met dit naaie jeugdhonk dat deze jongeren weerom komen? Nou, dat betwijfel ik. Ik hoop het wel, want een hele prot ben wel heel nieuwsgierig. Omdat het echt naai is. Maar ik denk dat het dan weer een 3-4 maand verder is. Dat het dan wel weer dat ze erachter komen dat ze net drinken kunnen. En voor sommigen is dat wel heel belangrijk dat ze drinken kunnen, maar voor anderen minder belangrijk.